Lees vandaag Psalm 47. Daarboven staat: God triomfeert. Dat is de boodschap van deze psalm. Vers 3 zegt: Want de Heere, de Allerhoogste, is ontzagwekkend, een groot koning over de hele aarde. De psalmist beschrijft hoe groot, hoe almachtig God is. En dan midden in de psalm maakt hij een soort pauze waarin hij zegt: Zing psalmen voor God. Zing psalmen. Zing psalmen voor onze koning. Zing psalmen. Want God is koning over heel de aarde. Zing psalmen met een onderwijzing. Tot 5 keer toe in 2 versen zegt de psalmist: zing psalmen. Dat is een heel Bijbels principe. Een christen hoort te zingen. Een christen hoort te zingen. Zingen hoort in de gemeente. Paulus schrijft erin daarover in de brief aan de Efeziërs, ook aan de Colossenzen. Daar zegt hij: laat het woord van Christus in rijke mate in u wonen. In alle wijsheid onderwijs elkaar en wijs elkaar terecht met psalmen, lofzangen en geestelijke liederen. Zing voor de Heere met dank in je hart. Misschien zingen we wel te weinig als we stofzuigen. Of als we onkruid wieden in moeilijke tijden. Laten we zingen. Als je zingt, stem je hart af op de juiste zender. Als je zingt, heb je contact met God. Het is onmogelijk, bijna onmogelijk, om een geestelijk lied te zingen en te zondigen tegelijkertijd. Dus laten we meer zingen. Zing als je aan het werk bent. Zing wat je ook doet. Dat is wat de psalmist zegt tot 5 keer toe. Zingt psalmen met een onderwijzing. Ik zei, het is onmogelijk om te zondigen als je een geestelijk lied zingt. Het is ook onmogelijk om een geestelijk lied te zingen als je aan de zonde vasthoudt. Die twee dingen sluiten elkaar uit. Maar zingen kunnen we allemaal. Francis Havergal, die een dichter was, een hymnwriter in Engeland, die onder andere Take My Life and Let It Be dichtte, die zegt het volgende. Zegt: laat hem, Christus, uw stem geheel gebruiken, wat het u ook kost. Dan zult u bemerken dat hij vele totaal onverwachte nieuwe liederen in uw mond geeft. En zegt ze: ik schrijf dit niet voor de bekwame zangers onder u. Dat is een troost voor ons allemaal. Maar voor iedereen die ook maar enigszins kan zingen. Zij die denken maar een heel klein talent te hebben, zijn dikwijls geneigd om dat niet te gebruiken. Of u nu weinig of veel natuurlijk talent hebt wat uw stem betreft, zegt ze, er zijn altijd genoeg redenen en er is altijd genoeg ruimte om het te gebruiken. Plaats uw stem ter beschikking van uw Heer. Zing psalmen voor uw koning. Zing psalmen voor uw God.